Van 1 en met 7 augustus 2020 zie het dichterscollectief Rikst in de schreeuwzarken van Rink van der Velde op een veenhoop. Alle dagen kwamen de 2 dichters van Riksdel om onder stroven te werken, om zo nieskippelijk een gedicht te schreeuwen. Dichter van de mannen Cornelis van der Wal had de ere om de eerste strofe te schreeuwen dat er beginnen liet met de regel "De bui neemt de mar net", afkomstig uit Rink van der Velde roman De Nacht van Belse Madame. Zij joeg een riegel van Rink de toon en richting van het vers en daarmee de hele week aan. Alle dagen bellen Omroep Friesland met het onwijzige tweetal om te jaren hoe het gedicht hem ontjoeg. Als afsluiter waart het gedicht op 8 augustus de jongens in zijn geheel voorlezen onder een smoute geerzit in het Jeddere stamcafé van Van der Velde, namelijk Marktzicht te Drachten. De bui. De mar neemt de bui net. En do jouws geen antwoord. Op uw beide droge wolken die het goelen wollen. Om de rus de veenbraan, die eigen dwarm je aan. Ik vreeg je het raait om riet, het rommelt in de verte. Vaaks mat ik waai van dij, lit de mar en skoelet een skinrekest in valleien van omverenswaai. De tonger ralet mijn oren stem, als die dat ik mij van beneden rit. Wil ik het vuur bezwarren, wilst het in mijn wezen verankeren leidt. Of spjalt het jit de stobbe sisterend. Leefst mij nog, heb ik die vregen. Tien zwijgen is het antwoord dat mijn ziel verbaldert. Het weerlicht dwingt een brekline aan en kluwt de mar klinisch in chaos. Wit versanne wolk het loft. Ik wil net langer als een rieder op plakwetter rondje draaien, wachtend op een weg van dij, liet ik alles achter. Lottere is het kleer van mij. De mar neemt de bui net, maar do hast mij maar te nemen. Hier is mij maar naam, do bluistervladde. Ik trouw us eel stiekeljen nou aan. Een wetterjuffer riert de hemelhoed oer de plompe aan. Het lood van de kloot laket, ik gaf u sjoen. Ik zeeg die eigen niet meer vregen. Ik zeeg de marren die het net nimme. Ik schreeuw weer luchttaal uit plakstil. Wit dat ik mijn zwarte zwannen druwen zil.